Welkom Waterman mensen. Het is de week, de tweede week van februari, de week van de 13 tot en met 19. In deze week heb je double emotional energies, 2 keer de energie van de Seven of Cups. Een zeer emotionele situatie voor heel veel van jullie, dat gaat uit elkaar. Het is zo emotional, omdat het is als if je recognize dat het, whatever the issue, the relatie is of whatever it is now tot een eind. Het is emotional, maar je krijgt vrienden en kennis dat gaat je support, oké? Dus die Seven of Buckle have mee te maken met Venus in Scorpion. Venus in Scorpion is dat alles wat heeft mee te maken met 6, 7, 5, 6, 7 heeft mee te maken met past life. Dus het is oh boy, het is een issue waar mensen van het verleden komen in om jou te steunen door een zeer emotional tijdslijn dat jullie waterman mensen krijgen in deze week, oké? Dan er is echt een eind voor some sort of a huwelijk, some sort of a relatie komt het een einde. Ik zie dat zoiets als some sort of a contractual overeenkomst laten zien iets waar mensen recognize dat een Scorpion vrouw uit de waarheid niet gesproken of een Scorpion vrouw gaat recognize dat een contract is niet boven water en mensen, zoiets als mensen nou recognize dat some sort of a contractual overeenkomst of samenleven contract that was geteken is niet gebaseerd op feiten. Oké, dus zie je de energy of, het is zoiets als, jullie hebben wel conflicts in je partner, conflicts waar jullie gaat uit elkaar. En daar zijn dingen dat je vrouw wil aannemen, een huis en mensen recognize, ja, maar deze persoon ten eerste had ze de financiering niet om deze huis wil te krijgen. Dus daar nou gaat je nou recognize, het is zoiets als iemand gaat nou recognize dat, hey, ik laat deze dingen vallen of ik stap hiervan of ik zie een vrouw gaat zorgen. Ik weet niet, dat is je moeder, maar deze vrouw is zoiets als, ik ken een zielverwant of zo, maar deze vrouw gaat nou recognize dat een huis, je partner had geen mogelijkheid om deze huis te financieren of deze huis te krijgen. Ik zie dat iemand gaat even stevig in zijn schoenen staan om jullie waterman mensen te helpen out of a situatie dat heeft mee te maken met een huis, oké? Dus dit is zeer, zeer positief. De energie is dat heel veel van jullie waterman mensen die is getrouwd, heeft some sort of emotional, je wordt zeer emotional over een huis, over een situatie, oké? Maar het heeft iets mee te maken met een huis. En het is zoiets als emotion thuis, heel hoog emotion. Sommige van jullie recognize dat je partner heb je gewoon echt willen alles uithalen. En weet je wat het is? Waterman mensen, jullie waterman mensen, en sommige van jullie, je voelt het doordat je heeft iemand van niks genomen en deze persoon probeert alles van jou om te nemen. En dat is het. Als je gaat lager dan jezelf, als je gaat in een relatie met iemand lager dan jezelf, oké? Sommige mensen snappen het niet. Dat je moet gewoon een relatie aannemen met iemand dat is van je eigen of je eigen level. If je twijfelt en je twijfelt en je twijfelt en je gaat iets doen. Sommige mensen zijn verleid door seks. En weet je, dit is een van de grootste problemen met sommige mensen en relatie. Je wordt verleid door seks. En door verleiden van seks
dan lever je op heel veel problemen, weet je. En het is zoiets, sommige mensen zie de rode draad en weet dat het is niet goed. En je voelt dat het is niet goed. Maar toch ga je in een situatie dat nu ga je gewoon alles en alles kunnen verloren vanwege doordat je bent met iemand dat nooit een opleiding gehad. Het weet niet wat het is om een dagelijks leven, normale dagelijks leven te leven. En dan neem je dat persoon. En het is iets wat mensen zegt. Je kan geen wasdoekje in een tablecloth. Oké, dat kan niet. Oké, omdat het blijft een wasdoekje. Het is zoiets als je neemt een pig vanuit de mud en de pig gaat toch in de mud. Omdat certain dingen blijven bij certain dingen. Oké, en dit is een situatie waar jullie waterman mensen recognize, wow, ik heb deze persoon geholpen toen ze hadden helemaal niks. En now all of a sudden deze persoon wil mij even naar beneden uithalen. En ik zie dat sommige van jullie gaat nou staan stevig in je schoenen en zeggen nee. Daar is een situatie dat komt op de workfloor voor sommige van jullie. Is een situatie waar een corporation institution gaat even de druk zetten. Dat je iemand terugnemen in dienst en je gaat zeggen nee. En het is zoiets als die mensen zitten uit te proberen, omdat de mensen weten dat dat kan niet. Oké? En ik zie dat je gaat even opstaan en zeggen, luister, de steun dat ik heb nodig, had ze niet omdat ze hebben geen opleiding. Oké? En ik zie dat het is een situatie dat je gaat zeggen, nee, als ik ga scheiden en als wij gaan uit elkaar, waarom moet ik degene zien nog steeds? Dat kan niet. Weet je, en het is een mentally unstable persoon. En ik zie dat jullie waterman mensen gaan recognize, hey, dit, ja, daar hebben we best wel een punt. En ik zie dat sommige van jullie gaan zeggen, nee, ik had gevangen de persoon vanwege doordat de persoon had niet de zwaar dat ik ben op zoek. De persoon dat is nu in de position is veel goedkoper en had de zwaar dat ik ben op zoek. Dus het is een situatie waar ik zie de corporation gaat wel zeggen, ja, nou snappen wij. Omdat de corporation gaat recognize, wow, oké, deze persoon is eigenlijk too sterk voor de positie. Maar de corporation gaat nou zien waarom sommige van jullie waterman mensen hebben de beslissing genomen. Oké, een Scorpion woman is nou in heel veel problemen. Een Scorpion woman en haar man is in heel veel problemen. A Scorpion woman en haar man is terechtgekomen in some sort of a connectie. Nou, de Scorpion woman en haar man kunnen sommige van jullie vrienden kennissen, familieleden, maar je komt achter dat deze mensen is terechtgekomen in some sort of a connectie met een Romley of boodschappenman en zijn vrouw. En deze mensen gaat nou recognize, deze mensen is geen zakenmensen. Is een situatie waar een Scorpion vrouw en haar man is terechtgekomen in some sort of a problematic situatie met some sort of a override institution. En dan deze override institution gaat nou recognize dat hij de Romley of boodschappenman en zijn vrouw hebben de waarheid niet gesproken, oké? Dus jullie waterman mensen is zoiets als je zit iets echt om uit te zoeken. Heel veel van jullie gaat nou recognize en een corporation institution gaat nou recognize dat is zoiets als sommige van jullie, je vrouw zit papier en mensen zit de vrouw om te kijken en denken, mevrouw je spoort niet, je weet niet hoe het werkt. Een bedrijf is niet voor jou of je hebt geen aandeel in het bedrijf. Je werkt in een bedrijf. En het is zoiets is,
Ik zie iemand proberen jullie waterman mensen onder elkaar uit te halen. En de corporation nou zit te bekijken en denkt. Dus als sommige van jullie waterman gaat scheiden of uit elkaar. Of is een situatie waar je iemand uit dienst. Deze persoon gaat even proberen om te zeggen dat die heeft some sort of a aandeel of zo voor de bedrijf waar mensen gaat recognize. Het is niet waar. Dus it's as if mensen beginnen to recognize dat je partner is mentally niet goed. Diegene is een beetje off. Oké? En jullie waterman zijn slim mensen, weet je. Dus ik zie heel veel emotionele situatie. Heel veel emotionele situatie. En het is een situatie dat heel veel van jullie waterman mensen en jullie waterman vrouw kunnen best wel in huis. Als jullie waterman vrouw zijn ZZP'er of zelfstandig ondernemer of zo. Je gaat best wel een huis even gaan kopen. Heel veel van jullie waterman mensen gaat nou recognize dat, weet je, je bent goed bezig. Nou heb je een soort van steun. Dat ga je echt uitplooien. Weet je, it's so it says, je krijgt een vriend of een kennis of zo, dat steun je, dat je recognize dat, hey, dit is wat ik was altijd op zoek naar, oké? Het hoeft niet, ik ken ook een collega op de workfloor dat je recognize, hey, deze persoon is wat ik was op zoek naar. Ik ken een vriend of een kennis dat je hebt ontmoeten, via weet je. Dus some sort of a contractual overeenkomst dat een visgreep of scorpion person zegt dat ze heeft. Mensen gaat nou recognize, omdat deze corporation institution gaat nou recognize. Klopt niet. Mensen gaan nou recognize dat een kreefvrouw sprak niet de waarheid over haar huis. Mensen gaan nou recognize dat een kreefvrouw en haar man, dat is een Romley of Bolscotter, was gewoon kei aan het liggen. En voor sommige van jullie is vrienden of kennis van jullie en je familie, oké? Dus dat ga je best wel zien. Dus de week en voor gescheiden mensen, ik zie dat als je bent een gescheiden mensen en je denkt, God, ik heb alles hier gedaan voor mijn huis. Ik heb alles hier ingezet voor mijn huis. Ik heb alles hier, alles laten. En nou, mijn partner doet zoiets als die heeft de financial steun. En wat gaat gebeuren is dat, is zoiets als de universe. En dit is het waterman mensen. Ik heb altijd gezegd tegen jullie waterman mensen, je bent luchtmensen. Gaf alle je problemen naar de universe. Universe, dit is mijn problemen. Mijn partner wil mij kapot maken. Voor wat voor reden? Ik heb deze persoon geholpen. En dit is het, dames en heren. Als jij hebt iemand geholpen en je recognize, omdat mensen laten mask zien, oké? Het maakt niet uit, mensen laten mask zien. Het duurt een tijdje, maar af en toe komt het even boven. Weet je? En het is een situatie, de dames en heren, ik weet het niet, maar het is een situatie waar je helpt iemand en deze persoon is nou out for blood. En ik zie dat een corporation institution of een advocaat of zo gaat zeggen, nee, deze vrouw is niet eerlijk. Nee, deze gaat naar de juiste persoon, dat is de man dat hebben gecreëerd zijn zaak. Of het is de partner dat die gaat recognize, omdat die gaat echt gaan kijken op bankrekening, dat soort van dingen, en recognize. Hey, en het is een situatie dat sommige van jullie, deze persoon was echt in zoiets als uitkering of social dien, dat soort van dingen. En jullie hebben deze persoon geholpen en nou deze persoon wil alles
En ik zie dat een corporation institution gaat nou instappen en kijken en recognize. Nee, deze persoon kon deze huis niet kopen. Deze persoon heeft niet de opleiding om deze salaris om te dragen. En die gaat echt terug gaan kijken naar de persoon en recognize. Ja, we snappen het wel dat deze persoon moet de positie opgeven. We snappen het wel. Omdat die gaat even terugkijken en recognize. Ja, het is niet eerlijk. Omdat deze persoon heeft niet veel invloed en voor wat ze doet. En de salaris en voor wat ze doet. Hebben ze geen invloed. Hebben ze geen machtig in een situatie. En ik zie dat de universe gaat instappen. En zorgen dat de juiste persoon krijgen ze bezetten, oké? Omdat het is een situatie waar mensen nou recognizen, het is gewoon een gold digger, oké? En dames en heren, gold diggers zijn mensen, dat is gewoon echt... die geeft geen geld uit. Die leert de kinderen. Dat man moet voor ze zorgen. Dames en heren, je kan niet leren je kinderen dat een man moet voor je zorgen. Dat klopt niet. Dat betekent dat je bent niet een goed parent. En het hangt vanaf je achtergrond en wat jij vandaan komt. Hoe ben je opgegroeid en zo. Dames en heren, een relatie is gebaseerd op 50-50, oké? En als jij gaat tekenen... Je kinderen vertellen dat man moet voor jou zorgen. Je denkt alleen als iemand die ligt op zijn rug om alles wat te krijgen. Ja, sorry dames en heren. Maar zo is het leven niet. En je kan niet denken dat je sexual organ kan je alles geven. Weet je? En weet je, sommige mannen zijn zo zwak. Omdat ik zie mannen zijn hele leven... keihard werken en door seks dat ze verloren alles. Dus dames en heren, het is een week voor jullie waterman mensen even goed na te denken. Omdat één zijn dat ik weet is heel slim. Waterman mensen, tweeling en weeskal. En jullie werken keihard. Jullie zijn niet mensen dat, zoals als Leo, die zit om te wachten om te zien wie kan, weet je, wat helpen of ze pak iets wanneer ze kan of dat soort van dingen. Nee, je bent geen vuurmensen. Je bent luchtmensen. En met luchtmensen communiceer je, krijg je informatie. En jullie hebben zoveel wetenschap, ideeën en dat soort van dingen. En ik zie dat jullie gaan nou recognize wat is je kracht. En ik zie dat de universe gaat zeggen, nee, dit gaat niet lukken. Dit is niet eerlijk. Dit is niet een situatie dat is eerlijk, weet je. En je gaat gewoon een situatie laten zitten, oké? Dus ik zie emotie, maar laat het los. Het komt wel goed. Namaste, tot volgende keer.